Hallo kijkers van Shine Sprites, ook mijn gloednieuwe aflevering van Hogwarts Legacy. Blijkbaar ben ik gezien, terwijl ik hier eigenlijk alleen maar even sta te wachten, omdat ik eigenlijk iets met jullie wou bespreken. Zoals jullie de vorige aflevering hebben gemerkt, is het niet helemaal goed gegaan met het opnemen. En dat betekent helaas een aantal dingen, dat ik bijvoorbeeld 4 afleveringen aan Mike kwijt ben. En normaal zou je misschien denken van, nou, dat is op zich niet zo heel erg. Maar deze keer is dat wel erg, want het was echt een hele vette, ja, hoe noem je dat? Heb ik die al? Nee, hè? Nee, die heb ik nog niet. Het was echt een heel vet stukje story en dat is wel echt heel erg jammer. Nu moet ik even kijken hoe ik deze bitches ga vangen. Zo. Een verwooper. Kijk, ik heb de verwooper. Die had ik volgens mij nog niet. Nice. Nu heb ik een verwooper. In ieder geval, de vorige aflevering was dus een montage van 4 afleveringen die ik eigenlijk had opgenomen. Dus dat is een beetje zonde, maar het is helaas niet anders. Ik heb nog niet besloten wat we eigenlijk nu gaan doen. We gaan eerst maar eens kijken naar de quest die we nog open hebben staan. Oh ja, we wouden dit vlammetje gaan fixen. En verder heb ik hier nog iets open staan en daar nog een cave open staan. Zo. Die kant moet wel, maar hier is dus iets. Eigenlijk. Nou, laten we eerst maar even naar het vlammetje gaan. Dan hebben we weer in ieder geval even iets unlocked. Oeh, heb je weer zo'n platform. Dat is altijd fijn. Die moeten we toch sowieso unlocken. Oh. Oh, die hadden al unlocked, denk ik, of niet? Deze ziet er al unlocked uit. Goed, dit is nice. Dat hebben we ook weer gefixt. Laten we even naar de map gaan. Dan gaan we even kijken wat we deze aflevering gaan doen. Er zijn op zich nog redelijk wat dingen die gefixt moeten worden. Hier in de buurt, maar wat is dit ook alweer? Een troll layer. Oh ja, maar dat is wat de vorige keer ook. Volgens mij kan je die troll layers niet echt completen, zoals dat je deze kan completen, zeg maar. Deze is misschien wel interessant om nog wel even naar te kijken. Ja, we waren hier wel geweest. We hebben gewoon alleen dat vlammetje nooit geunlocked. Kijk, deze, zoals jullie weten, daar hou ik van. Dat klopt, ja. Oh ja, deze kon ik niet unlocken omdat ik hem niet snapte. Oh nee, dat was niet deze, denk ik. Nee, het is vergelijkbaar met die ene die ik niet snapte, denk ik. Kan ik hier iets mee? Ik snap er niks van. Doe op een ander moment wel, want ik weet dat ik me anders er echt ga irriteren dat ik niet weet hoe die dingen moeten.
willen we een keer gaan kijken wat hier in de buurt is. Want hier is natuurlijk nog voldoende te fixen. En hier, ik zie ook dat hier nog Merlin Trails zijn. Dus laten we die kant maar even opgaan. Laten we die kant maar eens even opgaan. Off to another adventure, are we? Oké. Hier zit een trial die ik graag even wil completen. Let's see what's up his sleeve this time, Merlin. Oké, dit wordt weer vlindertjes zoeken. In ieder geval staan alle drie de dingen hier. Dus dat scheelt altijd een hele hoop zoeken. Een hele hoop zoekwerk scheelt dat. Lumos. Ik zie er daar al meer. Kan je daar gewoon komen? Ja. Er is altijd één set aan vlinders die altijd lastig doet, hè? Oh, daar zijn ze. Het viel deze keer best mee. Hij doet normaal. Nice. Lumos. Nice, gehaald. Nou ja, er was. Hey, er is hier ook een cave in de buurt. Oké, what the fuck. Vind ik dat ook grappig, die komen er opeens op de kaart. Moet je nodig ergens heen? Treuzel niet. En kijk meteen. Op de kaart. Moeilijk. Op de kaart. Nice, ook weer gefixt. Als die dan toch op de kaart komen. Zeker als je nodig ergens heen moet. Even kijken. Oeh, er is hier ook zo'n doolhof. En die doolhoven verplaatsen volgens mij regelmatig.
Rebellion. Lots of flaws, legendary item. Oh ja, dat heeft te maken met de maze die we nu gecomplete hebben. Nice. En die willen we nog wel even pakken. Dat was amazing. Snap je hem? Maze. Nice. Oeh, hier binnen. Oh nee, dat was niet binnen, dus hier buiten. Hé, hey, dat zijn goede gloves. We houden van gloves die goed zijn. Gear. Gloves die goed zijn. Oh, die kan ik niet gebruiken. Het is voor level 30 en ik ben nog helemaal geen level 30. Verdorie. Level 30 gloves. Ik zag trouwens net wel wat interessant op de map. Die, waar ik eigenlijk naartoe wil. Oh, fuck. Hier willen we naartoe. Small Bandit Camp. Merlin Trial. En vooral die is interessant. Er lijken wel steeds caves bij te komen. What the fuck? What the fucking? Volgens mij moet je daar dan gewoon in de buurt zijn voordat die caves een beetje spawnen. Investigate. Rebellion. Oh, ik wil niet even. Oh, die eerste van de tuin hebben we al een keer gedaan. Dus ik kan hier toch ook nog zo heen, ja. Oh. Ja, oké. Er moet hier toch nog meer van die. Van die spirit zitten. Even denken. Oh, ik heb die dus al een keer geactiveerd, maar wist ik toen niet dat ik ermee moest. Interessant. Hé, hey, kijk, hier is nog de rest van die spirit. Incendio. Rebellion. Oh, in ieder geval een vet coole kist. Oh, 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 terug. Dat was niet zo difficult. Zeker niet. Als je weet waar je moet zoeken, is het helemaal niet difficult, natuurlijk. Oké. Okay. Koelioelie. De rest komen we op een later moment terug. Laten we eens wat nieuwe plekken gaan bezoeken. Wat is dit ook alweer? Oh ja, dat hebben we volgens mij gecomplete.
Die hebben we nog niet geprobeerd. Laten we daar naartoe proberen te gaan. En dan proberen we daarna direct naar het vlammetje te gaan. Lijkt me een goed idee. Looks me a good planning. Zo zou Zander dat zeggen. Nou, fijn. Ik was heel eventjes het knopje voor het vliegen kwijt. Waar wou ik ook weer heen? Daarheen. Oeh. Nice. What do you have in store for me this time? Ja, daar ben ik ook wel benieuwd naar. Wat heeft hij in store for us this time? Oeh, ik zag hier iets. Ja, dat is weer iets om in de fik te zetten. En daar is iets om in de fik te zetten. Vast ergens nog iets om in de fik te zetten. Oh, daar. Oké, dus ik moet die hebben. Oké, dat moet opnieuw. Fuck. Easy. Weer een Merlin trial gefixinkt. Oké. Invliegen. Oeh, dat is interessant. Dat is zeer interessant. Laten we dan eerst hier naar de caves gaan, want ik ben benieuwd waarom we daar niet in kunnen vliegen. Ah. Rebellion. Er moet toch ergens een steen liggen hiervoor. Die liggen altijd goed verstopt. Steen! Daar ligt die, denk ik. Jezus, wat een teringend. Oeh, deze moet Glacius hebben. Die spreuk gebruik ik eigenlijk nooit. Volgens mij is dit is Glacius. This could prove dangerous if I'm not careful. Dat denk ik ook.
Oh jee, er moet nog meer gebeuren, volgens mij. Oh ja, ik moet die bones zien te vinden. Wat? Oh, dacht dat het zou werken. Ah. Nou. Deze mechanic heb ik altijd gezeik mee. Dat is weer fucking irritant dat het allemaal weer niet werkt. Vermoeiending. Vermoeiending. Oké. Laten we kijken hoe we daar gaan komen. Want we konden niet door de barrière heen vliegen. Laten we het pad proberen te volgen. Het pad der zeven zonden. Die ziet eruit als een ingang. Oké. Interessant. Oeh, een wiggenweld. Die vind ik altijd fijn. Oeh, en een stylish uniform. Fuck, ik wil niet gezien worden. Nice. Ik kreeg dus net een soort van bericht van Mr. Moon. Dus van Nettie en Poppy. Wat kreeg ik van Mr. Moon? Search for the cave. Oh ja, dat is voor die Phoenix, ja. Adelaide Oaks. Is dat deze? Ghost for Love, nee.
Ik weet het even niet. Hier dan. Nee. Oh, hier kan je naar boven. Nice. Nice. Ook weer gedaan. Die kan ik blijkbaar niet oppakken op een of andere manier. Nou, prima. Oeh, er is daar toch nog een cave. Of een cave. Een chest. Die moet ik wel even openen. Kijk, hotseflot. Ik wil je bedanken voor het kijken van deze aflevering. Want ik zie dat er een of andere foe aankomt die best wel spannend wordt. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vind je het een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Zie je graag de volgende keer weer. Adios, amigos.